De regering die is genoodzaakt harde maatregelen te treffen voor wat betreft de COVID-19 situatie in Suriname. De tijden, de avondklok, die is teruggebracht van 9 uur nu naar 7 uur 's avonds. En er zijn nog tal van andere maatregelen die getroffen zijn geworden. Aantal zaken zullen wederom de deuren moeten sluiten waar de regering over was gegaan tot versoepeling. Dat en nog veel meer werd vandaag bekendgemaakt op een persconferentie. Maar ook het allerbelangrijkste is dat er geen commerciële vluchten meer uitgevoerd zullen worden. De vluchten zijn mensen die gestrand zijn in het buitenland. Die mensen zullen teruggebracht worden of zullen teruggaan. Maar alle andere commerciële vluchten, vakanties, toeristen die misschien hier nog dachten eind van het jaar door te brengen met hun geliefden, nou, dat wordt allemaal nu stopgezet. Raj Mahangu legde de volgende beelden vast. Na de installatie door vijftal ministers is dan zo'n cluster ingesteld, bestaande uit vertegenwoordigers vanuit diverse ministeries, waaronder Volksgezondheid, EZ, AWJ, ROS, Defensie en Juspol. Het is een team samengesteld uit specialisten. Het Milieuinspectie is aanwezig, Arbeidsinspectie, ECD, Defensie en dan nog een paar andere ambtenaren. Na de installatie zijn we dan sterk gegaan wat betreft de controle. Het doel is om na te gaan of bedrijven, voornamelijk in de horecasector, zich houden aan de voorgeschreven protocollen. Het gaat bij deze meer om outdoor. En na gedane afspraken te hebben met het bedrijfsleven, is dan besloten dat wij toch zullen kijken of men hieraan heeft gehouden. En tot mijn spijt kan ik wel zeggen dat de meeste bedrijven, ondernemingen die een outdoor terras hebben, zich toch niet hebben gehouden aan de voorgeschreven protocollen. Een heel mooi voorbeeld is de seatingsplan. Aangegeven is dat er maximaal 4 personen aan tafel mag zitten. En we zien dat men toch geen gehoor aan gegeven dat er toch tientallen personen zelf aan tafel zitten. En dat is eigenlijk niet de bedoeling. En ook zaken zoals bezoekerslijsten hebben we ook niet aangetroffen, markeringen hebben we ook niet aangetroffen. En dan bij gevallen waar er een directe gevaar aanwezig is op het gebied van veiligheid en gezondheid, zijn we dan genoodzaakt als cluster om dan de activiteiten stop te gaan zetten bij zo'n onderneming. En de groep bestaat voornamelijk ook uit specialisten die zullen zullen gaan kijken of zaken binnen hun bevoegdheden ook in orde zijn. Als we kijken bij BOG bijvoorbeeld. Ik mag ook aangeven dat we recentelijk 2 horeca's hebben moeten sluiten. Omdat als we kijken naar factoren zoals hygiëne, keukenactiviteiten, dat men zich niet hebben gehouden aan de voorschriften. Dan zijn we dan genoodzaakt om dan over te gaan tot sluiting, omdat je dan eigenlijk het volksgezondheid bij deze in gevaar brengt. En een van de, wat eigenlijk niet mag, is indoor dining. En toch hebben we restaurants gezien die zich gepoogd hadden om indoor dining te gaan hebben en dat ze dan zo publiekelijk zaken bekend maken op social media. We zijn open, komt u maar. Toch, en wat men zich misschien dan vergist is dat wij van de cluster geen grappen maken als we zien dat men in overtreding zijn. En de afgelopen 3 dagen zijn we letterlijk dag en nacht op het veld om horeca in, horeca uit, ook casino's en ook de supermarkt. Daar zijn we ook onze inspecties gaan opvoeren. En al die ondernemingen zijn ook aangeschreven. Men krijgt dan zo'n rapportage. Een veiligheidsvoorzichtige onderneming. En bij meermalen overtreding kan men overgaan tot
zelfintrekking van zo'n vergunning. En vandaar dat al die actoren in die cluster is, zoals ECD, BOG, arbeidsinspectie, volksgezondheid, defensie, arbeidsinspectie. Waardoor we dan ook naar al die zaken kijken. Simpele zaken zoals zelf-SOR-verzekering, arbeidslijsten. Die zaken zijn er ook niet, maar primair, als het gaat om de voorgeschreven protocollen, is mijn conclusie toch wel dat na de gedane inspecties men toch zich niet heeft gehouden aan de nodige afspraken. Dus van mijn kant uit eigenlijk een beroep op het bedrijfsleven en de horecasector, dat men zich toch houdt aan de voorgeschreven protocollen, omdat wanneer wij ter plekke zijn en wij zien dat er een indoor daar wordt gebezigd of andere factoren zoals hygiëne, dat we dan over moeten gaan tot acties. Dus dan nogmaals, ik hoop dat men gehoor heeft gegeven aan mijn oproep en dat nu de groep ook op het veld, nu de inspecties aan het doen zijn en dat we dan niet meer hoeven te gaan tot sluiting bij dan al die overtredingen. Ik mag aangeven dat wij vandaag wederom moeten overgaan tot het aanpassen van de maatregelen. Dat is het eerste wat ik wil aangeven. Simpelweg vanwege het feit dat geconstateerd wordt dat er een aantal positief geteste personen en ook nog eens het reproductiecijfer, de prevalentie en de incidentie sterk verhoogd zijn. En dat de wetenschappelijke normen, zoals eerder aangehaald, ruimschoots overschreden zijn. En het is dus noodzakelijk om de verspreiding een halt toe te roepen. En dat doen wij vanuit de overheid door het vaststellen van maatregelen op basis van risico's voor besmetting, op basis van risico's om de situatie en de inschatting die we maken om de situatie beheersbaar te houden voor ieder, met name voor de gezondheidszorg. En op basis daarvan ik de volgende maatregelen wil aankondigen, die tussentijds dus zijn herzien. Sowieso is het belangrijkste wat ik wil aanhalen dat de overheid een dringend advies geeft aan de samenleving. Namelijk het advies om thuis te blijven en slechts voor noodzakelijke werkzaamheden of medische noodgevallen of het doen van de noodzakelijke boodschappen uit huis te gaan. Nog steeds is van kracht dat verplicht zijn het dragen van een mond-neusbedekking buiten eigen huis, maar in het bijzonder bij het betreden van ruimten. Tweede wat nog steeds verplicht is, het aanhouden van 1,5 meter fysieke afstand en het regelmatig wassen van uw handen met zeep en water of het gebruik van een hand sanitizer. Met betrekking tot de bewegingsvrijheid kan ik aangeven dat met ingang van 22 december, dat is dus morgen, in heel Suriname vanaf 7 uur 's avonds tot 5 uur 's morgens het verboden is zich te begeven op de openbare weg. Dat houdt in dat het vorige besluit op de vorige maatregelen met betrekking tot de bewegingsvrijheid die gesteld was op 9 uur 's avonds tot 5 uur en in het weekend alleen 7 tot 5 uur komt te vervallen en wordt gewijzigd dus naar de dagelijkse bewegingsbeperking tussen 7 uur 's avonds tot 5 uur 's morgens. Hetgeen natuurlijk niet van toepassing is op de politie, personen die werkzaam zijn voor essentiële diensten, landsdienaren die in continue en ploegendienst zitten en andere groepen. Dat is eerder reeds bekendgemaakt. Verder kan ik zeggen, met betrekking tot de samenscholing, dat die nog steeds staat vastgesteld op 10 personen. Het is nog steeds verboden om feesten, met inbegrip van huisfeesten, te houden. Alle publieke evenementen
en of evenementen waarvoor toestemming gegeven was, komen per heden te vervallen. Bijeenkomsten voor rouwzittingen, uitvaarten en religieuze bijeenkomsten zijn weliswaar toegestaan, uitsluitend indien en voor zover niet meer dan 10 personen tegelijkertijd ter plaatse aanwezig zijn en met inachtneming van de voorschriften en de preventieprotocollen voor de genoemde activiteiten. Een andere indringende maatregel is dat alle sportactiviteiten met inbegrip van contactsporten niet zijn toegestaan. Dit natuurlijk wel met uitzondering van de individuele sportactiviteiten. Dus u mag nog steeds individueel, natuurlijk buiten de bewegingsbeperkingtijden, individuele sportactiviteiten zoals joggen of fietsen of wandelen, dat mag nog steeds. Met betrekking tot het openbaar vervoer kan ik aangeven dat dat nog steeds toegestaan is met inachtneming van het protocol openbaar vervoer. Wel roep ik aan ieder op om na te leven en erop te letten dat u altijd uw mondmasker op hebt indien u gebruik maakt van het openbaar vervoer. Met betrekking tot de beperking van commerciële activiteiten gelden de volgende zaken. Het is verboden vanaf 22 december 2020 de volgende voor het publiek toegankelijke commerciële lokaliteiten of ruimten van welke aard dan ook open te hebben. Namelijk nachtclubs, dancings, discotheken en dergelijke, bordelen, bars, recreatieoorden, casino's, gok- en vermakelijkheidsgelegenheden, kansspelkantoren, sportscholen, dansscholen, aerobic, zumba, fitnesscentra of fitnessgelegenheden. Ook contactberoepen zoals kapsalons, nagels en andere zijn per 22 december niet toegestaan. Met betrekking tot de restaurants en commerciële gelegenheden kan worden aangegeven dat restaurants en andere commerciële gelegenheden per 22 december uitsluitend ten behoeve van afhaal of bezorging zijn opengesteld. Markten met beperkte aantallen stands, beperkt aantal bezoekers, een en ander natuurlijk onder strikte toezicht en conform de voorschriften van het Outbreak Management Team. Dit zijn de wijzigingen en de herziene maatregelen van de overheid per 22 december 00 uur. En met deze maatregelen proberen wij wederom dus het signaal te sturen, maar ook echt proberen wij hiermee de situatie met betrekking tot COVID-19 te beheersen. We rekenen op uw medewerking. We hebben vanmorgen afstemming gehad met het bedrijfsleven, het land en vertegenwoordiging en de horecasector, alwaar ook mogelijke opties zijn bekeken om onder protocollen nog wat diensten te draaien. Daarover zult u nog worden geïnformeerd. Met betrekking tot de kerstviering van kerken moet ik aangeven dat het Outbreak Management Team heeft geadviseerd om nog deze week, dus in aanloop naar kerst, de situatie te analyseren en nog voor kerst met de advies te komen hoe de kerkgangers en de kerkbezoekers, maar ook de kerken en de andere gelovigen op een gepaste wijze het kerstfeest kunnen vieren. We hebben hiermee ook nog eens afgesproken dat wij sowieso wekelijkse evaluaties doen, maar we houden ons niet vast aan een datum. Wij zijn continu in analyse met de deskundigen en om zodanig de maatregelen eventueel te herzien of te versoepelen als het beter gaat. We geven aan nogmaals, u hebt gehoord van het clusterteam,
dat wij hebben aangegeven bij de installatie dat wij vanuit de regeringszijde alles op alles zullen doen om ook de controle en de handhaving te garanderen. Ik denk dat er ook een persbericht vandaag wordt vrijgegeven waar er in alle duidelijkheid aangegeven wordt welke activiteiten, welke plekken zijn bezocht, etc. Dat zal de nieuwe trend zijn, dat we ook proberen vanuit onze bevoegdheden als overheid de samenleving te garanderen dat wij inderdaad controleren. Dat we inderdaad optreden tegen personen die de openbare gezondheidszorg in gevaar brengen. En we zullen ook niet schromen om daar tegen op te treden. U hebt dat al van meneer Noredjo gehoord. En de politie die heeft morgen een eigen persconferentie. En ik heb contact gehad met de minister van Justitie en Politie, want u ziet vandaag niemand hier. Maar er is aangegeven dat er morgen wordt gecommuniceerd met de samenleving vanuit de politie. Ook om de laatste updates te krijgen met betrekking tot de handhaving. Wij begrijpen nogmaals mijn boodschap aan de samenleving dat het een vervelende periode is voor ieder. Er komt meer beperking, er komen meer beperkingen in uw beweging. U zult zich gesloten voelen. We zullen blijven oproepen dat dit de enige wijze is om het virus en de bewegingen van het virus, met name de bewegingen van de mens, dusdanig te beïnvloeden dat die verspreiding van het virus wordt tegengegaan. Het heeft niets te maken met het idee dat er bestaat dat de regering eventueel u niet een leuke tijd wilt gunnen of de sfeer wil verpesten. Dat is absoluut niet de intentie. Dat zullen wij ook nooit doen. Wij roepen op om u strak te houden aan de maatregelen. En er zal vanuit de politie sowieso wat informatie komen. Er worden dagelijks mensen overgebracht die zich niet houden aan de maatregelen. Laten wij met z'n allen proberen zoveel mogelijk ons gedrag te beïnvloeden, zodat het virus, met name ook de COVID-situatie beheersbaar wordt. Eén maatregel door te geven, en dat is een maatregel dat te maken heeft met de overheidskantoren. We hebben ook besloten dat per morgen dus de overheidskantoren sluiten, met uitzondering van de essentiële diensten binnen de overheidsdienstverlening. Dus nogmaals, onze overheidskantoren, dat zijn werkplekken, heel variërend, met grote groepen mensen vaak. En ook die vormen een bedreiging voor verspreiding. We willen de ambtenaren en personen in op de overheidskantoren aangeven dat per morgen de essentiële, dus met uitzondering van essentiële diensten binnen de overheidskantoren, overige plekken zijn gesloten. En dat zal natuurlijk, het een en ander zal natuurlijk via uw vakministerie of uw ministerie als instructie komen. Belangrijk is dat de diensten die essentieel zijn wel voortgang moeten vinden. Maar het is even een belangrijke mededeling die ik heb nagelaten te doen. Dank u. Liever op tijd de maatregelen kunnen invoeren alvorens het te laat is. De maatregelen die ingaan per vanavond 00 uur, dus dinsdag 22 december, zijn als volgt. Het luchtruim, de maatregelen vanuit het luchtruim die worden genomen, we gaan terug van de commerciële vluchten naar de repatriatievluchten. Dat is geldig voor de high-risk landen. Dat is dus Nederland, de VS, de Nederlandse Antillen en Brazilië. En op die vluchten zijn de repatriatiemaatregelen van kracht. Dat betekent dat er alleen repatriatie en essentiële treffels zijn toegestaan. Zowel voor inkomende als ook voor uitgaande passagiers. Er is een registratieplicht die terug wordt gekomen zoals we daar voorheen hadden. De registratie voor alle inkomende passagiers, dat moet via consulaire zaken. Dat gaat via consa@gov.sr. En voor additioneel wat is bijgekomen, omdat er een restrictie is, een urgent besluit vanuit de overheid om geen toestemming te verlenen voor ingezetenen om op vakantie te gaan, is er nu ook een registratieplicht van kracht. En deze registratie is vooralsnog bij de airlines en mogelijk ook via TCT, maar daarover komt er nog meer informatie, dus initieel voor de airlines.
Verder voor het binnenreizend publiek is nog steeds van kracht dat ze binnen moeten komen met een negatieve PCR-test 72 uur van tevoren, quarantaine verplicht is en we vragen in ieder geval voor de luchthaven om het proces sneller te laten verlopen, dat de passagiers al de formulieren die via de airlines en de reisbureaus verkrijgbaar zijn vooraf in te vullen, zodat het proces met de health check op de airport vlotter verloopt en dat we in ieder geval geen afhalers vanuit families naar de airport krijgen, maar dat slechts de transportbedrijven vanuit de airport die op de airport geregistreerd zijn of die via de hotels transport worden geregeld. Voor wat betreft de vluchten van deze week zijn er nog wat beperkingen. Omdat het zo kortdag is, moet het anders worden uitgevoerd. Dus de vluchten van deze week zullen volgens het schema worden uitgevoerd. Met de restrictie dat het alleen voor repatriatie is voor inkomende passagiers. Dat betekent dat alle niet ingezeten en niet essentiële travelers niet zullen worden toegelaten op deze vluchten. En voor de registratie vanaf volgende week zal de registratie vanuit CONSA verder worden afgehandeld. Dus voor deze week nog volgens schema, maar alleen ingezetenen. En volgende week via CONSA. Ik kan dus bevestigen, of ik zal dus bij deze bevestigen, dat de maatregelen bij deze dus hard zijn. Voor de rest wil ik toch de toeristen of degenen die feest willen komen vieren, op het hart drukken dat niet te doen. Want vanaf morgen worden dus alleen degenen die naar Suriname behoren te komen, degenen die terugkeren, dat die worden toegelaten. We zullen dus in samenspraak verder met consulaire zaken, BIBIS, dit traject verder in kaart brengen en reguleren, zodat er geen, ik zal het zo zeggen, geen jugu-jugu ontstaat voor onze Surinamers die nog terug moeten komen naar binnen, dat zij dan geen problemen ondervinden, maar dat wij dus dit verder zullen communiceren hoe dat allemaal geschiet. En ten aanzien dus van de outbound wil ik ook de zogenoemde vertrek en met name de chartervluchten en de cargovluchten ook op deze twee zaken de nadruk leggen dat op outbound cargo dat wij die niet zullen toestaan tenzij anders beslist of er bewijs is of genoeg reden is dat passagiers op deze vluchten mogen meegaan. En ten aanzien van chartervluchten, dat wij die dus slechts zullen toekennen nadat bedrijven, want we hebben reeds de ervaring de afgelopen maanden met chartervluchten, zeker voor de expats. Soms zijn er groepen die moeten binnenkomen vanwege werkzaamheden die uitgevoerd moeten worden. De wegen die zijn bekend, dus die zullen wij ook meegeven aan de bedrijven dat zij die strikt volgen, de procedures met CONSA en met de volksgezondheid. Verder wil ik dus benadrukken dat TCT slechts toestemming geeft voor het uitvoeren van de vlucht nadat volksgezondheid en consulaire zaken positief advies hebben gegeven dat betrokkenen of passagiers het land mogen binnenkomen. Ik wil ook gebruik maken van de gelegenheid dat er vragen zeker binnen de samenleving is. Ja, maar eerder mochten passagiers vertrekken met cargovluchten. Deze passagiers moeten inderdaad kunnen aantonen dat ze weg moeten gaan. We hebben al genoeg ervaring mee dat wanneer onze Surinamers weggaan op cargovluchten, dat ze terugkomen. Je moet dus kunnen aantonen dat je echt weg moet. Het is geen vakantieperiode meer. We kunnen het ons als land niet veroorloven. En u heeft al de presentatie gevolgd, ook mijn voorgaande sprekers.
hoe ernstig de situatie is. Dus ik vraag ook van hieruit dat de passagiers, hoe vervelend het ook klinkt, maar laten wij dus juist in deze kerstperiode de regels in acht nemen om erger te voorkomen. En zeker binnen het gezinsleven of je sociale omgeving, dat je daar meer aandacht aan geeft. Het is daarbuiten merken we al wat er in Europa gebeurt en zich verder verspreidt. Dus we moeten met z'n allen daar voorzichtig mee omgaan en de nodige maatregelen in acht nemen.